In deze uitzending van Venray van Toen besteden we aandacht aan de voormalige Venrayse machinefabriek en constructiewerkplaats Kusters NV. Net na de oorlog neemt Martin, in de volksmond Ten Kusters, het bedrijf over van zijn vader en verhuist naar de nieuwe productiehallen hier aan de Maasheeseweg. In de jaren 50 groeit het bedrijf al snel van 10 naar 110 werknemers en is daarmee een van de grootste bedrijven in Venray. Er worden sterke staaltjes van staal geleverd. Met als absoluut hoogtepunt de eerste Kusters hydraulische hoogwerker in 1964. Kijkt u mee naar weer een mooi stukje Venrayse industrialisatie. Inderdaad, de eerste hydraulische hoogwerker van Kusters NV in 1964 is niet alleen een hoogstandje, maar ook een knap staaltje van de nieuwste techniek. Het is dan ook vanzelfsprekend dat constructeur Bernhards, de ontwerper van de hoogwerker, als eerste een demonstratie geeft voor het bedrijvencomplex aan de Maasheeseweg. Om aan te tonen dat de hoogwerker uitstekend geschikt is voor werk aan hoge gebouwen, wordt bij Muvero in Oostrum een demonstratie gegeven. De hoogwerker kan een hoogte bereiken van 14,5 meter en is zeer wendbaar. De bediening kan zowel beneden als in de werkbak uitgevoerd worden. Ook bij de nieuwe Ford garage van Haren aan de Maasheeseweg wordt nog snel een demonstratie gegeven. Het hele systeem van de hoogwerker is namelijk ontwikkeld en gebouwd op het chassis van een Ford Trade bedrijfswagen die geleverd is door de Venrayse Ford dealer.
Ondanks alle commotie heeft pompbediende Helm van Veckel uit de Gasstraat meer aandacht voor zijn eigen werk. Aandacht voor hun werk hebben ook Tien Litjes en zijn collega's Toon Kleuskens, Henk Wismans en Wiel Reinders van de afdeling Machinebouw. Wiel Reinders controleert nog snel of de maten wel kloppen. De grote slee-schaafbank wordt bediend door Jantje Kusters uit Horst. Veel activiteit is er in de constructiehal waar veel jongeren werken. Toon van Soest houdt de jonge gasten goed in de gaten, terwijl Martin Wijnands de rechtbank bedient. Willy Derks helpt bij het schilderen. Kusters heeft veel vakmensen in dienst, zoals chef-lasser Toon Boom. Michel Arts en zijn collega helpen een handje om het aangevoerde materiaal op de plaats van bestemming te krijgen. De productie mag niet stagneren. In de constructiehal van Jan Hoeks wordt in breed scala aan staalproducten geproduceerd, zoals mengsilo's voor de beton- en bitumenindustrie. Schilder Jeu Hendricks verzorgt het schilderswerk. Jantje Achte zaagt het benodigde materiaal op maat. Jan Arts, Zwakhoven, Smulders, Jan van Waaienburg en Jan de Vreters van de roosterafdeling zijn toe aan een welverdiende pauze. Joep Renkens heeft de koffie nog niet op of Jan Waaienburg is alweer begonnen. Op kantoor is eveneens veel bedrijvigheid. Beer Oudenhoven en secretaresse Gerda Bongertman controleren of de afspraken nog wel kloppen. Op de tekenkamer wordt onder leiding van constructeur Kolster door de tekenaars Jan Verhoeven, Stan Storms, Huub Peters en Piet Koppes hard gewerkt om de werktekeningen op tijd klaar te hebben. Gerrit Lormans en Frans Oudenhoven registreren alle orders. Albert Stevens is verantwoordelijk voor de materiaalstaten. Mathieu,
De zoon van Tenk Kusters helpt hierbij een handje. Hoofdcalculator Ger Boots en bedrijfsleider Dries Verbrugge zijn in overleg. Bij Oudenhoven is in goede doen. Schijnbaar heeft Kusters een grote opdracht binnengehaald. Op de afdeling boekhouding werken onder andere Frida Kersten en José Klaasens. Ook Mieke, de dochter van Tenk Kusters, is hier werkzaam, net als Piet Voermans uit Leunen. Nettie Vlemmings en Toon Jansen uit Overloon hebben zichtbaar plezier in hun werk. En last but not least, Tenk Kusters zelf, die met zijn onafscheidelijke sigaar samen met dochter Mieke de zaken controleert. Buiten op het fabrieksterrein is er eveneens veel activiteit. Het zandstralen gebeurde toen gewoon in de buitenlucht. Het is tevens een opslagplaats voor de vele producten die vanaf hier getransporteerd worden naar binnen- en buitenland. Maar ook de onderdelen van een grote portaalkraan bestemd voor de firma JPA Nelissen. Hiervoor wordt ook nog een speciale spanbank gebouwd voor de betonfabriek. In deze periode voert Kusters vaak speciale opdrachten uit, zoals deze laad- en losinstallatie voor een Nederlandse haven. De hele constructie wordt ter plekke door een eigen montageploeg gemonteerd. Om op de hoogte te blijven van de moderne techniek wordt door mensen van Kusters regelmatig de Hannover Messe bezocht, een internationale beurs op gebied van bouwmachines en kranen. Wanneer Egon van Haren, de acquisiteur van Kusters, lachend het kantoor van een stand verlaat, moeten er wel goede zaken gedaan zijn.